Stem PVV. Tenen krommend, vreselijk en niet om aan te horen. De kritiek was niet van de lucht toen de statenfractie van de PVV vorige week haar campagnelied presenteerde. Het lied op de melodie van het Grunz Lied en gezongen door de 81-jarige volkszanger Henk Boels moet ervoor gaan zorgen dat de mensen gaan stemmen. Fractievoorzitter Ton van Kesteren vindt alle kritiek een beetje vals. PVV voor stad en ommeland. Mensen die echt humor hebben, die weten het goed in te schatten. Die hebben door wat de bedoeling is, want toen het spotje werd opgenomen, hadden we hele mooie muziek. Ik zei, nee, het moet nog basaler, het moet nog simpeler. En toen kwam er een of andere lullig orgeltje. En toen zei ik, dat is het. Ah, dat ben je niet, zei de maker. En ik zei, ja, zo moet het zijn. En dat is de humor die ik toch heb. En gelukkig zijn heel veel mensen die hebben dezelfde humor. En die zien de lol er ook van in. En dat is de bedoeling. De PVV in de Provinciale Staten houdt wel van ludieke acties. In november gingen ze verkleed als Zwarte Piet de Statenvergadering in om aandacht te vragen voor de positie van de hulp van Sinterklaas. Als je een beperkt budget hebt, dan zul je wel moeten. En we hebben dan tijdens de fractievergaderingen, dan gaan we brainstormen en dan liggen we echt een hele avond in een deuk van de ideeën. Heel veel ideeën vallen af omdat die eigenlijk een beetje te zijn. Maar dan blijven er toch wel hele leuke dingen over. En dat is ook, heb ik ook gezegd, in de Staten moeten we er een feestje van maken. Maar wel met een serieuze ondertoon dat we wel moeten staan voor de belangen van de Groningers. En dat doen we dan ook. Of het ook extra stemmen oplevert, zien we volgende week woensdag. Dan kunnen we namelijk naar de stembus voor de Provinciale Staten en de waterschapsverkiezing.